eind van een riedende tijdmachine. De ouderwetse en OSA bekende SCV-wijn die verdwijnt heel niet meer uit uw strijdbeeld. Joop Zwaagstra van Dokkum is een van de laatste melkboeren van Friesland en hij houdt er mee op. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat Douwe Bob zijn carrière een internationale impuls jank in op het Songfestival, want mensen werden heel niet meer gespannen. En we roenen do, hè, afgeboven. Heel gespannen. Collega, do heeft zelf mooi West eens een keer als PR-dame naar het Songfestival. Ja. Vanaf dat moment ben je gebombardeerd als een Songfestival kennen bij u. En vrienden hier hebben we er ook niet in. En ja, nou gebeurt er. Ik een heel soort en ik het gevoel dat het eigenlijk wel goed gaat, hè, met die Douwe Bob. Ja, een heel soort mensen hadden een heel goed gevoel hoor. En ja, muzikaal mankeert er weer helemaal niet aan. Dat is krijg dus met de Common Linnets toen. Dat is. Ja, maar deze bloot, ik ging in. Ik heb de hele Ja, tijd hoor op, mist, man. ja. Is Ja, dat goed? nou, zag je dat buis op redactie. Toen zei dus krijg nog van de mijn beste stuk is dit 10 seconden die hij stilwijzen Ja, zil. dat zoek wel Ben je goed het mee kennen, eens? denk ik, ja. Nee, ja, maar ja, het is weer in een reuring. Het is weer een circus zoals altijd. Dat zal ik nooit verhoren. Nee. En Juster, toen moest hij optreden, hè, Leuk, voor de vakjury. Ja. En dan ging het al wat mis. Ja, dat nou ja, misschien moeten we gewoon eerst even zien. Want er zijn dus beelden, exclusieve beelden, van het optreden van die vakjury, Juster. Oké, nou, dit is eruit lekt of zo. Ja, best wel een dingetje is dit. Want dit is de Russische vakjury, die zit er zien. Ja, het is dus zo, wie zit er joen al je voor de televisie, het publiek, de land, maar je dan stemmen op hun favoriet. Maar de dag ervoor is er dus altijd een vakjury die dan al zitten gaat van wat vinden we hier nog van. Dat gebeurt in het diepste geheim. Daar mocht dan, ja, daar mij net in wat van zin, dat optreden met het geheim bleven. Maar ja, die Russen, die kon nou Die vrouw die zit gewoon te filmen. Ja, ik denk dat ze eigenlijk een beetje op ziek wie naar haar eigen moment of fame, want dit zegt haar zelf ook de hele tijd in beeld met de mooie lippen. En hè. Dus die had er een hele andere bedoeling mee. Maar het is ten strengste verboden om dat te doen. Dus ik denk nou wel dat een stutje kreeg. Maar goed, daar trokken wie dus wasje wat Douwe Bob nog dwang gaat. Ja, want dat versje kennen we. Hoe die optreedt, nou dat weten we eigenlijk nog net. Maar dat zal maar zijn gitaar wezen en ik mooi de hele ploeg eromheen. 10 seconden stilte, dat weten we ook. Je had geen rare jurk on, dat weten we ook. Precies. Maar wat zij zei in die Russen, want er is een vertaling geweest, ze vond het maar wat slapjes. Ja, en toch, we zeggen ik even het juryrapport waar ze dan hun dingen op invullen. Maar nevens mijn kamer uit dat we ergens wel wat in de linies goed hingen bleven, zeg maar. Maar ja, ze ben daar echt van theater. Toen ik daar wie Ingrid theater. Dat wist je met Glennis Grace, hè? Ja, ik weet het toen met Glennis Grace. Nou, toen die in direct van die Russen met volle jurken en alles erop en eronder. Ze horen daar gewoon van. Ja, en dan is Douwe Bob misschien correct wat. Ja, te gewoon voor hun. Ja. Net voor u, maar voor hun wel. Oké. Wij hebben wel een, wat dat betreft een primeur. Hè? Want als je krijgt maar die telefoon ziet, zien wat zeggen ze al hier nog op social media. Krijg je er nog sprutsen, maar de gitarist. J.P. Hoekstra, Jan-Peter Hoekstra, een Fries. Ja, want laten we inderdaad vooral net vieren dat het echt een beetje een Fries feestje is. Want net alleen nog de boeker van Douwe Bob, de man die zwaar dat hij op alle grote podia staat, die komt uit Friesland. Maar de gitarist die daar dus aan zijn op het podium staat, die komt echt uit Friesland. Ja, en dan krijg maar een sprutsen. Ja. Daarom, ja, het moest even snel monteerd worden. Maar dit is het. Dit is die interview. Ja, Jim zit er vlak voor de show. Hoe feels die? Ja, het begint nu wel een beetje te knagen als het ware. Weet je wel, we hebben het nu al een aantal keer mogen doen. Het repeteren en het spelen. En gisteravond was dan de juryshow. En dat was de eerste keer dat de zaal vol zat. Ja, dan is het wel een ander verhaal. En vanavond zit het dan ook vol. En dan weet je dat er nog miljoenen mensen meekijken. Dus ik begin wel een klein beetje een soort lichte spanning te voelen, als ik heel eerlijk moet zijn. Ja, want hoeveel mensen zitten er in die zaal? Het heeft een capaciteit van 16.000. En dat is al veel. Maar ik hoorde dat bij de finale dat in totaal 200 miljoen mensen kijken. Ja. Hey, en hoe gaat het met Douwe Bob? Hij heeft gewoon heel veel discipline. En hij is, elke avond gaat hij voor 12 slapen. En om 7 uur staat hij op om te sporten. Echt om helemaal in shape te zijn en het heel goed te doen. En dat gaat heel goed. Nou hebben we van je optreden met dank aan Rusland al wat jongen. Die haar de boel wat uitlekt. Wat vond je hem daarvan?
Ja, ik had zelf eerst iets van, dat is niet zo netjes dat ze dat doen. Aan de andere kant, als ik er dan heel praktisch naar kijk, dan is het wel zo dat nu overal in het nieuws en ook in het buitenland, dan, ja, het is wel een nieuwsitem dat het gelekt is. En als ze dat dan uitzenden, dan zien ze ons nummer. Weet je wel, wij zijn het land wat dan uitgelekt is. Dus stiekem is dat eigenlijk ook een soort promo extra die we dan aan Rusland te danken hebben. Dus at the end of the day vind ik het wel goed eigenlijk. Nou praat ik iedereen over die 10 seconden, die 10 stille seconden die hem in dat nummer bouwt ha. Hoe hopen ze dat het publiek daarop reageren zal? Ja, wij hopen eigenlijk gewoon dat ze doen wat ze zelf willen doen. Zoals Douwe al wel eerder ook zei, is het eigenlijk een soort canvas, een soort leeg canvas voor de mensen om te vullen. En ik denk eigenlijk vooral dat ze, ik verwacht zelf dat ze gaan gillen. Dat ze kunnen ook stil zijn of ze kunnen het nummer zingen, weet je wel. Misschien zingt iedereen dat refrein wel door. Maar ik zet mijn geld op dat zaal gaan los. Maakt je er een mooi feestje van en Ja, een hele prutte succes. Dankjewel. Ja, die man is dit echt voor een miljoenen publiek nog even... ja, spannend. Ja, Mooi dat hij er weer. Nou, hij staat er een goed gevoel over, maar die jongens? Ja, ik vind het spannend. Ik hou oer Douwe Bob een goed gevoel, oer zijn muziek een goed gevoel, maar er wist nooit hoe het publiek reageert. Nee. Want laten we nog even weer omgaan naar Vliene hier. Zullen we even nog naar Hasjen? Ja. Daar is ze. En nou had ik dat weer in de kop. Ja, deze bleu ek hing je, maar dat zou het dus niet. Nee. Wat ging je nou fout? Even kwart. Nou ja, eigenlijk alles. Ja, sorry, maar het te gewoon, geen goede cliënt. Ja, maar dan wist je toen al van hoe het joegen dat het net slag is. Nee, dat is ja. Maar daar is nou een goed gevoel. Zullen we even zien nou, wat het hele vers is om even verder nog die zwet te krijgen? Want hoe zit jou er trouwens naar de shit? Vind je dit leuk? Nou, ik mag wel even zien. Ja, maar net dat ik... Ja, maar het is wel even een zien. Maar net dat ik hier ben, dit is mij jongt. En daar dat bij mij in de holle hangt. Nee, dat net, maar je zit altijd als melkboer in een auto. Ja. Dus dan ga je altijd de radio aan denken, of net? Ja, de radio ga ik wel wat doen. En je een product bij me langs wat er de radio en dan komt en je wordt over je werk. En de speelt dingen of de praten in achter die, maar net als het zo wordt. Nee, oké, nou, ik wil jou hier nog even dat gevoel mooi, hè, van Douwe Bob. Doe ze maar? Ja, knappe kop. Ja, voor de vrouw. Oké, nou, hey, Joen, hoe laat is het? Ja, 10 of zo? ik weet het niet eens. Ja. Het zijn de adrenaline, jongen. Oké, jou het zien. Nou, je zie ik het maar even. Bedankt, Afke. Ja. En ik hoop dat we deze hele weekend er nog kletsen kunnen, want dan is hij erop. Ja, wij zullen verder mooi eens riegen, want dat gaat over het boerinnenkoor van Grutte Pier. En we hebben Joen te gast bij een van de vrouwen thuis. Want de koorleden die kregen de opdracht om als member van Grutte Pier, want die rol die spelen die vrouwen, een soort van brief te schrijven aan haar eigen zoon. Even wachten, je moet even wat horen. De boerin, dat binnen de memmen van Pier. En we zijn, ja, hoe kist er nou meer vorm aan? Dus we litten de mem van Pier een brief aan hun zoon schrijven. En het mooie daarvan is, dan ben je natuurlijk bezig met schrijven van een brief vanuit de rol van de mem van Pier. Maar het is volle meer. We merken dat de memmen echt vanuit hun memmenrol een brief schrijven. En dan komen er hele bijzondere dingen naar boven. Hoe heet er? Kevin.
Maar dan moest net een foto van de machine laten. Zat hij nou is. Nee, dat mij net. Nee. Dat is gewoon in het kader van het veiligheids in het Wurg. En nou is hij? 24. Het is gewoon heel onwis alleger en best wel zorgelijk. Als je worst als mem zijnde of als vrouw zijnde of neem het maar op, dan worst altijd die baan behoeden, hè? Maar dan moest ik realiseren dat dit baan een volwassen man is. Waar bist u? Waar bist u? Ken ik die nog? Is het bloeit hij uit de kaproen of vloeit het nou drek in die nieren? Kist u die zelfs nog wel wezen? Is die een pleets albaan of bist u zelfs soms albaan? Ja, er is heel wat bad. En er is genoeg vervloeid. Bist nou uitstreden? Zoals doe, een dag en een nacht, het buiten het eerste van de Rijn, daar wie geen ontkomen meer onder. U plak veroren in één donkerblauw sliek en het lang verboegen tot één helle. Ik kon die gewoon net langer vasthouden. Dit wie een strijd van de stringen, van het lippen, maar het zwet terugsnijdt waar. Ja, weet dat dit nooit voorbij is. Weet dat dit de grote kracht van een sibbe is. Die mem. En wat hij dus ik op een gegeven moment in me zei van... Ja, maar mam, ik weet wel dat je het niet leuk vindt. Maar ik wil dit graag doen. Dat is natuurlijk net het eerste wat in die opkomt, dat hij zo het leger ingeert. Do hest als mem zijnde, dat ben het leven joent. En dat ben bepaalt wat hij of zij maar het leven kon doen. Maar reken maar dat het wel een hele mooie zoon is. Hè? Trotse mem. Ben je mooi stil. Ja, en van Grutte Piano naar de melkboer. Ja, waar keep het er eigenlijk nog wel eens wat bij de melkboer? Ik zit even te denken. Eigenlijk nooit. Ik weet helemaal net meer wat nu voor het lijst eigenlijk. Ik weet wel de mooie roze flessen. Dat mochten we dan wel eens iets ziekje, maar roze vla. Doe, keep je dat wel bij de melkboer? Nee, ja, wie hier altijd Jan de melkboer op Ameloon. En ja, dat wie natuurlijk een... Maar nou in Ruinen, Westerwenners? Nee, ja, nee. Nee, spietig. Ja, en dat is eigenlijk wel schande, want die melkboer die verdwijnt dus puus uit het strijdbeeld. En ja, die melkboer wordt toch wel heel herkenbaar en typerend van Nederland. Leven de man die de sinus, de koffie en de melk, de boter, kaas en eieren en alle andere levensmiddelen thuis bij u aan de deur brengt. En iedere week een speciale aanbieding. Leven de SRV Melkman. Leven de man van de SRV van je hip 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 hoeré. Ja, zoals staat Joop bin, melkboer. En je houdt er mee op. Ja. Schande. Nou, haast 50 hier. Ja, er komt er een einde aan deze traditie, denk ik. Ja. Heel herkenbaar. Waarom hou je eigenlijk op? Ik ben 20 hier en ik wil graag 50 jaar vol met je willen. Maar goed, met bepaalde dingen dan mag je verstaan broeken. Je hebt een vrouw. Ja. Die zei ik wil eens een keer bij mij thuis beste. Ik moest bij altijd al kijken. Want er wie gewoon staat burgie voor. En wie er wat trouwerij, begrafenis of een feestje, dan moest dat heel tegenbij wijzen, maar dat was geen zij alleen. Ja, hè? En dat is nog zo. Want hoeveel uren werk je gemiddeld? Oh, ik weet het net, maar ja, wel dagen gewoon zoveel jongeren in per 80 uur. 80 uur in de week. Ja. Want toen ben ik heel gewoon. Ja. Voel ik net zo weer. Nee. Nee. Het is eigenlijk een leven op zich. Hè? Wij hier krek al even hoe. Het is eigenlijk een soort van tijdmachine, hè? Waarin je zit. 50 jaar lang. Ja. Hey Rien, wat is er nou het meest verloren eigenlijk in Friesland? In Dokkum, die streek waar jou zitten. Nou, eerst al waar je zelfs mee maken in het hele leven van Malbowijzen. Wie ben bewaard bij een kerken, mechanische hoen, neemt ze dat. Ja, de mechanische hoen? hoen, een traditioneel, Oh, elektrisch. Nu is het modern, dus wat is modern, toen weet ik al. Dus dat is alleen maar met melkspullen. En ik ging maar eerst naar de melkfabriek, om een uur of jou zeizen. Er was dan laden, koeling weer net, koeling weer net in de wijn, alles koel gewoon zo. En ik ging dan met de suttel in. En dan wist maar een kwartier van zo'n wist bij de eerste. En dat cool. De vrouw die weer naar je thuis, de man weer naar het werk. Die ging om jou zo'n naar het werk en dan kwam de melkboer bij ons. En dan weet de moeder tol wie jou in his laatste klant hoorn. En dan maken ze het spul skin en dan weet die. Maar weet die, ja. En dat verhoren doe kamer krijgt even dat windje hoorn. Dat reed heel starig, ik vond het een verschrikking.
Maar dan kwam er iemand met de fiets voorbij en die zei dan hut even, je mocht maar 50. Ja. En dat is dus misschien 10, dat woorde denk ik net. Dus toen hebben we een bus gekocht. En daar kwamen we heel gauw een kar achter. En toen breidde hem dat steeds meer uit. Ja. Maar ik doel eigenlijk ook een beetje op het leven om je heen. Hè? Want 50 jaar geleden en nou, wat is het verschil in de weekend als je er terug in gaat? Nou, dat we dus, dan kwam je over bij alle meisjes. En wie er wat een sterfgeval, dan kwam je even in een huis. En dan kwam het liek even, de kist even kwam je bij de kisten. Moest je het liek even zien. Zag becondoleerd. Kwam er een pop. Dan kwamen we even te zien. Even een gebakje. Luid verschijnen die we net. Gelukkig net. Ik had natuurlijk zeer weinig dingen, maar dat wie me denk net. Daarom heb ik een vrouw trouwd, dat je maar de mama rijdt. Oké, dat is feministisch. Ja. Dus doe je er gewoon bij. Ja. En ben ik aan klanten die gast in heel leven een beetje mij maken. Ik zei ze 40 jaar kwam. En gewoon die ga gewoon generatie op generatie. Ja. En dan hadden ze er net meer in hetzelfde huis, vooral in je winkels dan. Dan kwam daar een zoon of de dochter in. En dan kwam je echt weer. En zij het altijd groeit. Ja. Maar je hebt echt zien dat het heel iets minder waard voor zelfs. En later kwam de e-bouwweekend. En de meesten die gingen allebei doen werk. De vrouw ook, daar ben je net iemand tussen. En je hoort dat je tref je dan eens een keer een paar keer bij die oppas is. Maar ook de meesten zelf tref je net veel meer. Dat is verdoen. Maar ook het vertrouwen liep het me, hè? Dat je het geld bij de flessen, bij de doorstellen, dat ken ik niet meer of wel? Nee, maar dat is het geld necessair. Maar je gaat wel eens een sleutel van iemand door de klant. Of de meesten die ziek zijn, een code, hè, dat in het badje zit voor de deur. Dan weet je de code, en dan kun je erin komen, daar zit een sleutel achter. En dan kun je daar die mensen nog helpen. Met die mensen die met de thuiszorg, dan weten ze dat de maalboer levert het en dan kun ze naar rijden thuis. Ja. En oors mag ze ergens oors zien dat ze wat vinden. Dat hoort nog haast al je wat op. Heel jaren er al eens een beetje bij. Er wel een wee, je niet al hier. En iemand die er mee zit, daar wordt je even verteld, daar wordt even op praat. En nou, dan ben je hoe je vol zijn zezen kennen dat je misschien wel gerust bent. En daar wist je even kwijt kennen. Daar viel je zelf ook nog bij. Ja. Want Zwaagsta, ik onderbreek je even. Waar ken ik even zien naar jouw werk? Want we hebben mooi West op de Wijn. Een van de laatste rondjes. En dan kijk ik zien wat jouw sociale vaardigheden. Ik blow nog wel even. Ja, je blow nog even, maar een van de laatste rondjes. Het is je. Goedemorgen. Ja, mooi dank u. En dan weer die bij kaart. Koken erbij. Maak het 15. Ja. Even uitzien, denk je dan? Ja, ja. Mooi, ontzien. Doe. De burgemeester heet alleen West. Ja, de burgemeester. Oorlogen van de man. Wie ze voort en dan gaan we nooit meer foto's na. Oh. Ik mag in mijn jas gaan. Deze die correct. Maak het malflessen denk ik in mijn hand. Of malken. 2 malken. 60 jaar trouwd, maar dan komen ze ik bij jou voor het gebak. Ja. Dan breng ik gebak maar het petit even in. Dat nodig is. Ik wil dat het feestje binnen, dan neem ik een schaal hapjes mee. Dan gaan ze neer in de droogte, dan bedoel ik maar het. Treeënbakjes. Deze hebben we doen al weg. Ja. Biologische schalenlijkers. Die leveren zij. Die leveren zij dan. Ze hadden wel een paar eentjes en dan kunnen ze zelf net verrieten. En daarbij kreeg je dan gewoon niet zijn oorharen, die kreeg ik dan. En die verkeep je ook? Die verkeep ik wel. Het is toch al even mooi, hè, bij mij dit. Het bloeit en groeit. Ja, dat is mooi. Hè? Dus je pasje, ik lekker om je heen zien. Hoor, denk ik net vol 50 jaar haast. Nee, daar kan niet van. Hè? Ja. Vooral in deze tijd van de maitijd, de meimaand zelf. Alles groeit. Hè? Dan komt het een bosje, lakenvelden in het land. Ja, heerlijk. En dat vind je prachtig. Hey, maar je hoort er nou aan snop. En het gekke is, die melkboer die verdwijnt uit het strijdbeeld. Maar er komen heel iets meer van dit soort initiatieven rond. Waarbij mensen wat bestellen en dat het weer bij ze bracht. Hoe zul je dat eigenlijk naar nou? Is dat bijvoorbeeld Hello Fresh of de Albert Heijn die het weer bezwaard? Er komt aan ze wel een iets. Wat krijgt het werk? Kijk net, het is ook is in ontwikkeling.
we zitten waar in deze wereld, het heet op een kantelpunt. Het wordt al wat online, digitaal. Het is, de gewone gaat voort, maar er komt wat oors. Maar dat hier jou net zelf net bedenken kan? Dat je er nog een webshop bij dient of zo? Nee, dat is net een betalling. Nee? We rijden een show daar in het midden van het land, daar komt toch iets aardig komt het omheen zetten. Dat is pick-up. En dat komt daar meer in de markt. Als ze een pilots met in en bepaalde plakken, dan rent het al en het rent geweldig. Ja, dat is net een Albert Heijn die nee, dat is gewoon een paar investeerders, die hadden een paar miljoen in te ruimen, dat is ook net aan mijn hoofd. Je had 3 jaar bezig geweest met een 30 mensen om er goed over te denken hoe het al je moet. Die hebben bepaalde sites, kun je bestellen, apart voor hun. Die hebben een iPad, zo'n padding. En dan kun je zien hoeveel het ze binnen. Dan kun je precies zien wat versteert als ze met de mensen zitten. Want maar eerst even zeggen, maar eerst wordt het besteld. En dan komt het in een bepaald grossierplak. Ja. Daar wordt al je binnen bezocht. Dus hij geen vaardiert. Nee, ze bestellen alleen maar wat ze willen. En dan klopt dat wel toekomst had. Okay. Want dan wordt het balans gebracht. En de meesten weten dat het jongens balans gebracht. Dan ben ze thuis. En dan krijg je een jaar van tevoren dan krijg je bericht. En dan kun je echt zien op een iPad waar ze een tab in. Maar hebben ze dan ook dezelfde rol als de melkboer? Dat jouw mensen helpen, nog even de beurs? Nee, denk ik net. Het is oors. Het is net meer bij de ouderijn, het is bij de jongeren. Ja. Het is een generatie waarom ging. Dus het wordt niets. En het blijkbaar houdt het een behoefte dat de mensen belang bij hebben. Ja. Het is ook net dat het zeggen van het ze maar de bijbetalen. Nee, het wordt gratis bezorgen. Het is een mogelijk te zouten, hoort ik weinig gewoon dingen te worden. Studenten brengen het bij ons, kost er ook net voor. Nee. Ik denk wel dat dat een toekomst is. Okay, dat dus is in die plak, en dat mag wel een grote plak hebben. Ja. Als die in het noorden van Friesland zocht, dat alles een beetje keel wordt, denk ik voor het net. Nee. Maar ja, je weet het nooit. Zal we rijden in de auto's, komen er ook gewoon zijn. Ja. Nou, we zorgen, de toekomst kunnen we net van zeggen. Jochem in ieder geval 50 hier mooi op die wijn zit. Tieren dank in ieder geval voor je verhaal. Een soort willen, maar wat je was zullen. Dank je wel. Oké. Ja, wij gaan even verder met een soort van omroeptraditie. Dat is het Fries Dicté, want morgen dan stuurt de omroep dat uit. En Joen wordt dat opgenomen in het provinciehuis. En Karen Bies die presenteert dat. Ja, we kunnen even met Karen Skekel je daar in het provinciehuis. Karen, ja, hoe gaat het in de taariding? Wordt er al wat zwitten daar? Nou, nog net, want alle deelnemers die moeten nog komen. Wij zijn het wanden met de tarieting van het programma. Want Joen is het dicté, maar het programma wat we ervan maken, dat wordt morgen uitgestuurd. Dus we zijn maar een hele grote mensen van de organisatie en van Omroep Friesland om het te tarieven. En ik denk dat over een uurke de eerste deelnemers binnenkomen. Ja, daar is het dicté denk ik al even in. Is het een heel dreig dicté? Nou, ik vind het aardig dreig. Eigenlijk, Sietse de Vries had het schreeuwen, de journalist van de Leeuwarden Kranten. En hij zei het van, ik had net altijd dreig maken, want ik vind het leuk dat een soort mensen mij doggen en dat vind ik. Maar ik denk dat er nog wel aardig wat dregen worden in zitten en wat instjonkers verzels. Want vrienden hier is de stavering in het Fries op een paar punten verloren, net heel volle worden. Maar er zit ik een paar nieuwe stavering worden in. Dat kan ik al wel verklappen. Maar ik denk mensen die thuis zitten, maar ik gewoon meidwaan en zien wat ze ervan bakken. Dat is het allerleukste. Ja, en binnen nog een paar bekende Friezen bij die het meidoggen en weg van zo'n things. Nou, die koen was goed dan? Nou, uw oud-collega Welmoed Sietsma, nou presentatrice bij het Jeugdjournaal, die is aardig goed in het Fries, die doet mij. Douwe Heringa, had ik grote verwachtings van. Zelfs uw deputaire Johannes Kramer en Sietske Poepjes. En misschien Anneke Dauma, ken die ik wel heel goed. Mijn de Talma, ik een bekende Fries, die mij dat Wiebe Wieling. Nou, ik haast al hier hoorn. Nee, Chris Wassenaar, de Keertser. Dus Tamara Schoppen, de actrice, al die mensen die het wel een soort Fries praten, maar hoe ze Fries skruwen, ja, dat weet ik vanzelfs net. Nee. Maar ik denk dat het, ze horen wel van het Fries collier. Oké, nou dat is mooi. Hey, een soort willen daar mooi het opnemen en dan kunnen we morgen zien wat het resultaat is. Ja, dit wie bient, bedankt. Joen voor de televisie. Songfestival, joh, weet ik net wat je door, maar dat maakt het helemaal niks uit. Lekker genieten van de vrije tijd. Ja, dank voor het zien en ik wens jou nog een hele mooie Joen-dag. Morgen, dan is er geen bient, maar dan kun je zien naar het Fries Dicté. Wij binnen de Thomas die weer en dan maar Doemnie Bottomblij van Drachten.